Allan Hoekman, hoe gaat het met je? Goedemiddag, ja, gaat hartstikke goed. We zijn lekker bezig. Komt een nieuwe single aan, we hebben een nieuwe clip geschoten. Natuurlijk binnenkort te zien bij TV Oranje. Ja, echt onwijs. Het gaat allemaal in stroomversnelling. Ja, we hebben natuurlijk Koninginnedag net achter de rug. Echt gigantische, grote optredens. Onwijs veel mensen. Echt veel nieuwe volgers erbij. Het gaat echt hartstikke goed. De titel is Zeg maar ja en geen nee. Waar ik nee tegen zeg. Nou, is niet zo heel veel. Ik heb veel wat te porren. En ja, daarom zeg maar ja en geen nee. Ja, het is een onwijs vrolijk liedje. Als je hem hoort, denk ik dat je eigenlijk niet stil kan staan. Het is heel vrolijk, lekker uptempo. Van veel mensen hoor ik, ja, er zitten een beetje songfestival-invloeden in. Dus ja, gewoon lekker uptempo, daar houden we van. Songfestival, dat is wel iets wat ik echt altijd volg. Het is eventjes geleden dat er een nieuwe single geweest is. Dat was december 2010. Dus we hebben even een tijdje stilgestaan, maar we gaan nu eerst weer knallen met een aantal singles. En wie weet, daarop volgt een album. Jeroen Dirksen is mijn producer en die heeft al een aantal singles ook in petto. Dus we zijn al druk bezig in de studio. Nee, hij, bijvoorbeeld Zeg maar ja en geen nee is bijvoorbeeld geschreven voor het Songfestival toevallig. Ja, hij liet mij dat horen en ik zeg ja, dit is hem. Dus daar gaan we mee knallen.